Goeie. We wisten dat de rommel net in water wie, maar dat het zo slim wie. Deputaire Affine Fokkers die zei dat er in Friesland olve aquaducten en bregen zoveel verslieten binnen dat ze acuut knelpunt neemt worden. En 6 orenbouwwerken bin zwargelijk. Dus zal Affine wel wat oerdreun hebben, want er wie een minister op bezitten en sokken die maar altijd oerweldige worden met laaien, want ze helpen altijd maar voor de helte. Op dat word ik er net goed van dat er dan eerst een minister komen moet. Wieken na dat blikken die had dat het aquaduct bij Twellingje omheug wordt. Wat docht ze man hier? Dat aquaduct zak het echt net de plak als hij hier omstruint. Krijgers gaan die ambtenaren net jeder onder de slag als dat hij zei dat het mat. Want no pas zal er onderzocht worden wat er badde. Ja, dat kan ik hadden wel vertellen. Het aquaduct is omheug gekomen. Ja, er is nog precies bad waarvoor we al 3 of 4 jaar hier waskouwen gaan. Ze onderhouden de boel net en als er dan een essentieel punt naar de bliksem gaat, dan roepen ze alweer heer en strieën. En nu met alle aquaducten in het hele land die lieke kloter gebouwd binnen, ik naar pensioen worden. En wij in Friesland, die gaan niet net enkel te krijgen bij de uitroepele bregen van Twellingen en Spanburg. Nee, daar ben je zandje wrakke bregen en aquaducten. Alweer riek spul. Maar wij slaan pas op het trommel of omrieden met diekjes die het enkel bedoeld binnen van de wat op een rom te waaien en de boeren en Riekelieu. Want daar hebben we zelfs ik dit verzwargen. En denk nou maar net dat die minister zijn had, jongens, morgen een damwandje slaan, orenboom beginnen te dollen en dan het aquaduct beter verzetten. Nee, wij hebben hier ambtelijke rikssystemen. Er moet dagen, maanden en misschien wel jaren eerst hoe praat worden. En eerst even zien alle orenaquaducten in de wereld. Zien of we misschien voorzichtig hoe de helte van het aquaduct nog rieden kennen. Want dan hebben we al tijd. Zien naar Affina knelpunten. En ik maar de zien of we van die bregen ik net beter eigenlijk al je aquaducten met ze kennen. Dan het extra yield nog regelen. Ja, dat damwandje, dat komt er pas eind 2024.